Jesse in Lummerig. En dan bleek hij gewoon een cavia-opvang te zien. Het kuifje. Waarom zullen ze de opvang nou het kuifje genoemd hebben? Goeiedag. Hallo. Hallo. Bent u van het kuifje? Ik werk hier als vrijwilliger. Ah, is de Ik zal grote... de beheerder even. De beheerder. Hoi hoi. Hallo. Dag, Je ziet mevrouw van het kuifje. ik ben een mevrouw van Kiefke, ja. Hi. Hoi, Ik ben Bas van Onderweg. ik ben Tamara. Hi Tamara. Hoi. Wie komt ze hier terecht met een cavia-opvang? Ja, je kunt hier terecht. 23 jaar geleden begon ze in de bierkeuken. Toes. Toes. Toes in de bierkeuken. En dat was ook in Lummerig. Dat was ook een lamperig, ja. De beste echt van Lummerig. Ja, En het is heel druk op dit moment. een beetje gegreut sindsdien. Ja, belachelijk gegroeid, ja. Ja, En daar is ook nog een nog. dierenambulance. ook nog. En wat loos ik nou vorige week of de week ervoor over dierenambulance, dat die het zo lastig hebben, ook met vrijwilligers en zo. Ja, vrijwilligers is altijd een probleem. Of ze een ambulance is of bij de opvang, dat maakt niet zo. Dingen is altijd een probleem. Vrijwilligers is altijd een probleem. Mogen we even binnenkomen? Tuurlijk, Ja? tuurlijk. Let niet op de rotzooi. Want En de drukte. dit heeft dus ook altijd behoefte aan vrijwilligers. Ja, mits het goede vrijwilligers zijn. Je mocht er wel bij zeggen. Mensen het wat voor vrijwilligers Goede zien? vrijwilligers zijn. Ja, ja, Ook die weten niet- van aanpakken. Ja. Dus geen koffiedrinkers. Nee. Kijk, er mag best eens koffie gedronken werden, maar Kijk nou moet nog toch. een beetje gewerkt werden, zeg maar. Tamara, waarom het kuifje? Ik heb ooit zelf in een cavia gehad en zo hebben. Dat ook een kuifje genoemd. En het loopt voor mij voor de hand om de opvang ook zo te nemen. Want een cavia stond toch niet bekend voor kuifjes? Ja? Echt wel? Zal eens even kijken of ik het heb in een kuifje. Ja, hebben we een kuifje? We hebben vast en zeker ergens een kuifje. Even kijken. Hij heeft alle redelijkheid. Het gletsjer ook wel. En eens even kijken of er hier een in zit, een kuifje. Oepsie. Nee, je zit geen in de kuifje. Ansels, meteen ansels. Even kijken. Kom nog eens even hier, meneer. Dat kan ik aan. Even naar buiten. Kijk. Deze is de kuifje. Is die niet van het bezoek? Deze is de kuifje. Oh! Het is een kruintje. Oké. Ja. Dit waren dat waren ook die cavia's die ze vroeger zocht bij Ja, Fred Oster. Fred Olster. Ja, Ja, de weekendquiz. André van Heulen. Ja, Andrita! Precies. Ja. André van Duin, Corrie van Gorp. Pelleboer. Ja, Pelleboer. Yes. En is dit dan gewoon een langharige? Dit is een Peruvian, ja. En een wat? Coronet, sorry. Coronet. Een En dat wil dus zeggen langharig met hier dat kruintje, dat is een coronet. Ah, oké. En wat is dan een Peruvian? Een Peruvian, dat is spieken. Waar heb je snuitje gezegd? Snoetje? Snuitje. Snoetje. Snuitje. Die heeft Suzanne. Oh, die is hier. Maar Veranderen ze wel eens van naar de rest dan? Ja, het roleert, hè. Ja. Ja, het roleert. Hè. Zo gauw als er een verroest, dan zit er bijvoorbeeld een lijn en dan gaat er bij een soortgenootje zitten. maar je zoekt een snoetje. Ja, dat is een Peruvian. Oh, wauw. Oh, dat is een mooie, hè? Oh, wat leuk. Zit vast. En waarom nemen ze zo'n Peruvian? Omdat Ja. er uit Peru komt? Nee. Waarom noemen ze een bokser? Ja, Omdat er van die rare onderbox aan is. nee, maar dat zijn gewoon rassen die de lui eraan gegeven hebben. Maar om te zeggen hoe het vandaan komt, geen idee. Enig. Dankjewel dat we Snuutje even mochten zien. Hey, en waarom wist je dat gaan doen?
Waarom ben ik dat gaan doen? Ik werkte destijds, toen was ik nog in mijn jeugd, jonge jaren. Toen werkte ik nog bij de dierenbescherming. En honden en katten kosten vroeger al naar een asiel. Maar voor knaagdieren wordt er niks. En toen heb ik gezegd van ja, wat gaan we dan doen? Alle knaagdieren of een bepaald soort? Nou ja, mijn affiniteit lag eigenlijk bij cavia's. Maar ja, door de jaren heen komt ze er niet goed om ook andere knaagdieren te gaan opvangen. Dus er hebben we ook andere knaagdieren, dat wil zeggen gerdels, ratten, degoes, chinchilla's, die hebben we dus ook. Alleen konijnen doen we niet. Want? Persoonlijk heb ik zelf niks met kanien. En ik vind een kanien het meest mishandelde huisdier in Nederland. Want ze zitten allemaal in te kleine kooien, kunnen hun natuurlijke gedrag niet vertonen. En dat vind ik gewoon zielig. En ik kan er niet tegenaan kijken. Konijn vind ik moet loslopen in de tuin, dat moet kunnen rennen, dat moet kunnen graven, dat moet kunnen springen. Een beetje normaal kanien kent in een normale standaard kooi niet rechtop staan, bijvoorbeeld. En wat duiden een kanien hier? Rechtop staan en om zich heen kijken. Ja. Heel veel nu zeggen van ja, mijn kanien is agressief. Ja, hallo, geef het te doen als ze de hele dag in zo'n kooi zitten en die kan ze natuurlijke gedrag niet vertonen. Dan wordt ze vanzelf knettergek. Volgens mij weren ze enorm vertroeteld heen. Dat mag ik hopen. Want wat ik zie, ziet er allemaal perfect uit. Dat mag ik hopen, dat doen we overigens best voor. Dat doen we overigens best Gezond, voor. actief. Hé, wat is dat voor een... Wat is dat? Dat is een skinny. Dat zaadje. Beetje kijk, er een zaartje erachter. Zaagt hier alleen hoor op de neus. Yes, dat is ook weer een bepaald ras wat we nu gefokt hebben. En ja, het heeft voor mij veel meer nadelen dan voordelen. Ze eten meer, poepen dus ook meer, omdat ze zich warm moeten houden. Voor de zomerperiode moesten we uitkijken als ze moeten wil zetten dat ze de zin smeren in de zonnebrand, want ze verbranden levend. Oh. Muggenbulten is een probleem. Het werd een lekgeprek van de muggen. Ze knuffelen niet, want oshijn zijn altijd kouder dan hun lichaamstemperatuur. Dus ze willen absoluut niet. Oshijn zijn te koud? Ja. Huh? Ja. De lichaamstemperatuur van de cavia ligt iets hoger dan de lichaamstemperatuur van de mens. Dus oshijn zijn eigenlijk altijd kouder. Denk ik dan ook een misschien huurt ze dat niet hier, maar een autoriteit op het gebied van cavia's. Ja, Zijn er nog dingen die sticht niet wet? Er zullen vast wel dingen zijn wat ik niet weet. Absoluut. Ik zeg ook altijd, ik leer nog iedere dag. Ik doe het nu 23 jaar, bijna 24 jaar en ik leer nog iedere dag. Is de cavia nog populair als Ja. hoedier? Ja? Ja, ontzettend populair. Ja. Want? Knuffelgehalte? Ik weet niet wat het is. Ik denk gewoon het schattige wat ze hebben. En het zijn over het algemeen gemakkelijke dieren met een paar regels en acht neemt, moet ik ook erbij zeggen. Hè. Het is niet zo van, schaf hem maar aan, duw maar in een kooi en komt goed. Ik bedoel, je moet wel met een paar regels een beetje rekening houden. Maar ja, het zijn ook gemakkelijke dieren. Kijk, de kanine wilde absoluut niet opgepakt worden. Maar de cavia, oppakken vind je eng, maar als je hem eenmaal op schoot hebt, dan geeft dat best aardig. Dan is dat helemaal niet zo'n probleem voor een cavia. Krijg je ook wat terug van de cavia? In de zin van genegenheid of Ja, er zijn vriendschap? Er zijn cavia's die labberen dich gewoon af. Is dat ook weer een bepaald ras? Nee, daar moest je geluk met hebben. Zaartje is het zeker niet? Nee, Nee. daar moest je geluk met hebben. Ja, er zijn cavia's bij die kennen echt oeren bij die liggen op s'avonds op de bank of zo. Ik heb vroeger beginnen gehad, daar zit al een mandarijntje voor aan het eten, daar moet de mandarijn uit de mond. Daar moest je geluk met hebben, dus ja. Wat is er nou eigenlijk zo leuk aan cavia's? Wat is er zo leuk aan cavia's? Het hele gedrag, denk ik. Het is niet zozeer het uiterlijk, vind ik, maar ik vind het meer het gedrag vind ik heel erg leuk. Het indruk maken op anderen. We doen ook altijd een koppel herplaatsen. Dat wil zeggen altijd een gecastreerd mannetje met één of meerdere vrouwtjes. Ze doen nooit mannetjes samen herplaatsen. Dat geeft Die vechten zich het aan doen. Geet dat vroeg of laat, geet dat fout. Dus dat is altijd een gecastreerd mannetje met een vrouwtje. En we kregen hier gewoon te dik te maken met nu wat hier stond met kinderen. Die hebben dan 2 bergjes, 2 mannetjes gekocht in een dierenzaak. En ja, die gewoon ruzie kregen. En er is geen oplossing voor, behalve voor ze uit elkaar te halen. Maar ja, dan moeten de kinderen gewoon beslissen welke van hun cavia weg moet. Dus we hebben hier regelmatig gezinnen staan met huilende kinderen. Van ja, welke cavia moet weg. En dat willen we verder niet aan doen. Dus we hebben gewoon stevig als onze regel. Een gecastreerd mannetje met één of meerdere vrouwtjes. Hebben ze nooit gesodemieter in de kooi, nooit geen gedeuns. En de zadelen ze nu niet met een hoop problemen op. En als er dan zo'n huilende kindergezin hier aan de deur stiert,
kunt je dan niet een van die menkes inruilen voor een vrouwke? Nou, en het dan... probleem is dat de banken van hun wat ze willen houden, dat hij eerst gecastreerd moet worden door een dierenarts. En dan denk ik, daarna kan ze dan een vrouwtje doen. Ja, Oké. want anders hebben ze wel nog een groter probleem. Maar, maar dat is dan voor die... wat zeggen ze dan tegen die mensen? Neem ze zo maar die twee... Nou, ik zeg op de eerste plaats van wilt je nog weer gaan met cavia's, is dat het geval? Ja, dan moeten ze dus een keuze gaan maken. Dan moeten ze dat manneke eerst wat castreren door hun dierenarts. En dan krijgt dan een x-aantal dagen, als dat niet meer vruchtbaar is, kind er een vrouwtje bij. En dan gaan we weer op zoek voor de anderen, gaan we weer op zoek naar een nieuw baasje, zeg maar. Dat is eigenlijk het hele concept. Dus eigenlijk een asiel eigenlijk voor cavia's.